hekje of wat er niet voor hebt, dan is het wel oors. Ja. Ja. Nee, dat is Goeiedag, exact. heer. Goeiedag. Goeiedag. We hebben het hoor. Oereloer. We hebben het over... Vrijwilligerswerk. Ja, we hebben het over vrijwilligerswerk. Daar hebben we het over. Aha. Ja, hoe moeilijk het wordt om vrijwilligers te krijgen hier in de dag. En we hebben beiden in een hele soort organisaties werkt, dient, waar vrijwilligers belangrijk zijn. Gerrit in de sport en ik in de kerken. En wij concluderen dat de meesten net samen meer vrijwilligerswerk doen willen. Alhoewel de hele wereld uit vrijwilligerswerk bestaat. Ja. En dat is dus wel een groot dilemma. Ja, dat wordt steeds moeilijker. Dat Ja. wordt steeds moeilijker. Dan krijgen we hier een prachtige sport te laatsten. En de eerste hier is er zot vrijwilligers. Maar het wordt eigenlijk wel eens nog een bepaalde tijd wordt het wel maar moeilijk. Ja. En je moet altijd opdraven, hè? Net alleen in de sport en dat soort dingen, maar ik in de kerken wordt het krijgen van vrijwilligers een steeds moeilijkere taak. De meesten willen het al net meer. Ja, dan Nee, moet ik... begreep je waarom net? Jawel, ik begreep het wel. Want wat is de reden dat meesten net vrijwilliger worden? Ze willen wel wat doen, maar ze willen net bij boen worden om De vrijwilligers. verplichting. Werk. De Want verplichting. als je vrijwilligerswerk dan is ik net een... dat heeft wel bepaalde consequenties. Het is net zo vrijblijvend, dan doe je dat graag willen natuurlijk. Hè? Nee. En ja, dan is het soms mooi waar. En dan zit je bijvoorbeeld voor de kerkenbezichtiging in de kerk en dan denk je, goh, ik moet uit de fietsen kennen. En dat snap ik helemaal. Ja. Ja, maar waar is dit van? Wij zijn van heer, wij zijn een paard van heer. Aha. We zeggen gewoon wat de meesten doen en we zeggen hier zitten Nou, wij zijn praten. gezellig even te kletsen. Ja, dus daar stingen Ja. wij even te praten. We zijn nog een beetje familie van elkaar nou. Hij stinkt hier, ik denk, waarom stiet er hier nou? Hè? Oh, het is net zo dat je hem hier vaker stinkt. Nee, dat is meestal Waarom bij de stiet er hier liefjesbollen, hè? En toen, Wat zou je- Bij de liefjesbollen. Daar staan we meestal. Dat is Ja. elke morgen. Nou, helemaal op het eind van het sluis. Nou, ja, en, van mijzelf tot 12 uur staan we daar dan de wereldpolitiek te bespreken. ja. Oh ja? En als het een uurslijn wordt het steeds beter, maar volgens mij lukt het net. Dus Er ja. staat wel een meidje er wat van en we genieten Ja. wat van het leven. En desondanks dat we zwaar in hier denken we wel positief voor de wereld. Hè? Absoluut. Ik zou als vrijwilliger voor iemand even een sleutel op Helly. Ik zei, wacht je maar even, ik ben gauw weer waarom. Maar ja, dan denk ik maar een 20 minuten met hem te praten en hij zit nou op mij te wachten. Dus ik ging nou voort, hè. Nou, goeie doei. Goeiedag. Hoi.